Zondagmorgen, stralend zonnetje. Er wordt teruggezwaaid. Vernoemd de woonkamer. Ja, iemand is hier 50 geworden. Of Jeroen of Monique. Ja, ik ga ervan uit dat het... Ja, dat weet jij niet, dat lang hoor. Misschien is het wel gewoon een hele stoere vrouw. Hallo. Hallo. Hi. Monique? Ja. Hi, Bas. Hi. Van LI een programma. Ja, bekend. Ja, dat kent ze wel. Ja. Ja. Monique Wester 50 geworden. Wie de vriend? Jeroen. Jeroen. Oh. Maar dat is voor zijn werk weg. Oh, dit is voor zijn werk. Ja. Ja, nou, ik doe het lang hoor. Ja, nou ja, ik kan natuurlijk ook een stoere vrouw zien, want als ik die een hoorlossings doen, Ja. dan... Maar, waar is hij? Wat doet hij voor werk? Hij werkt voor een bedrijf die maakt machines voor de veevoederindustrie. En dan moet hij op zaterdag werken. Spoedklus in Duitsland. Oh. Ja, En dat dan is is er het, gistermiddag pas. en dan is het bewijzen van spullen pakken en... is hij gisteren vertrokken of vandaag? Gisteren. Godsamme. Ja. En Ik kreeg een telefoontje, ik kom vanavond niet toeslopen. dat gebeurt wel Ja, druk zo af. gewoon die dingen af en toe. En wat duist ik? Ik ben huisvrouw. Dat is ook een beroep. Ja. Ja. En dat bevalt je goed? Ja, Ja? ik ben met cursussen bezig en ja, amuseer me goed. Vertel, cursussen. Een cursus herstellen doe je zelf. Ik ben lang uit het arbeidsproces en ik ben aan het werken om weer terug te kunnen gaan werken. En online met een cursus gebarentaal. Dus de bis aan zichzelf aan het werken? Ja. En hoe gaat dat? Ja, goed. Gaat het goed? Ja. Want dus eerst, ik ben lang hoe het arbeidsproces. Hoe lang is lang? 9 jaar. Wauw, Ja. dat is heftig. Hoef geen antwoord op te geven, maar wat was een burn-out? Eigenlijk een verwaarloosde burn-out, waardoor dat ik heel depressief ben geweest. En doordat ze aan zichzelf gaat werken, komt ze erachter dat er van alles nog onder zit. Onverwerkte Maar dingen. dat hoeven de Luto's niet te weten. Nee. En dan, oké. Maar gebarentaal? Ja. Oké. Want? Nou, een beetje, hoe moet je zeggen, Cas uit Remun, wat met het gedaan in heel Holland bakt. Ja. Die ken ik via de intocht in Remun en via grappig. het Cirque d'Hiver, daar hebben we samen gewerkt. Oh ja, want Cas zei van, hij heeft bij een circus gewerkt, want hij heeft op een gegeven moment ook een circus tent taart gebakken, hè? Ja. En die gast met Cas bij het Cirque d'Hiver? Bij het Cirque d'Hiver, de sticker zit nog achter op de route. Inderdaad, ja. Goh, wat leuk. Oh, kijk. De overbuurvrouw. Hallo, overbuurvrouw. Ja, even vastleggen, ja, zeker. Ja, en dus die kent Cas van het circus. Ja. En toen dacht ik van, als ik beter met mensen zoals Cas wil communiceren, dan is gebarentaal handig. Nee, niet zozeer dat, maar gewoon omdat je het interessant vindt. Ik ben van beroep activiteitenbegeleidster. Ah, oké. En ja, gebaren ondersteunen de praat. Ja. Hoe ver ben je met de cursus? Ik heb pas 2 keer gehad. Oké. Het is via internet en elke week krijg 10 gebaren. Dus dan zit ze voor de computer en dan staat er immers bijvoorbeeld, er staat dan gebaren te doen. Ja. Oké. Ja, zo stel ik me dat ook voor. Ja. Grappig. Wat is het eerste gebaar was ze dan, Chris? Nou, het eerste wat ik ooit heb geleerd was bloem. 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 En waarom beginnen ze met bloem? Ja, dat was niet het idee, dat heb ik vroeger ooit geleerd. Oké. Hey, Ja. Kijk, dit ga Cas leren kennen als neet op tv. Ja. Wie is ze dan in het echt? Net zo gezellig als op televisie. Oh, gelukkig. Oh, gelukkig. Het is gewoon echt een hele leuke jongen. Ja, ik twijfelde er eigenlijk ook niet aan, maar dat is gewoon dit vindt iedereen leuk. Iedereen vindt Cas leuk. Ja, het gaat heel ongedwongen zo Ja, voor toch? zich. En
sleept gewoon iedereen met in zijn enthousiasme. Heb je nog contact met Kaas? Ja? Ja, Wat leuk. af en toe via de app. Ja, Ja, tof. het circus besteedt helaas niet meer. Want? Ze kregen de financiën niet meer rond. Dus het is een paar jaar geleden gestopt met bestaan. Helaas. Wat deed je bij het circus? Nou, het hele circus draaide op vrijwilligers, behalve de artiesten. En als vrijwilliger, ja, alles wat voorkwam. Portier, placeuse, laten op dat geen mensen zonder pasje via de dienstingang binnenkomen. We hadden kaartjescontrole, opletten in de zaal, zeker als er nog dierenacts waren, dat mensen niet gingen lopen. Heel leuk. Dat er niet gefilmd mocht worden, en niet met flits. Ja. Dus daar worden wij niet welkom geweest dan? Ik denk het wel. Oh, toch? Ja, Als we ons jullie netjes hebben aangemeld beginnen hadden. flits, dus... Oh ja, dat klopt. We beginnen flits. Nou ja, Sander is wel heel vlot hoor. We noemen Sander ook wel eens flits. Zo. Zonder gekheid. Jeroen zit op een of ander... Wat is het voor een apparaat? Dat is in de trike. Ja, oké, maar het is volgens mij ook nog een echte trike, of niet? Die heeft er samen met een kameraad van hem gebouwd. Nog voordat ze een rijbewijs hadden. Oh, dus dat is al een oudje. Dus dat ding is al ontzettend oud. Inmiddels heeft de broerke van de jong alweer van alle straf gesloopt om nieuwe bouwprojecten te maken. Wat een vet ding. Dus Ja. heeft Jeroen samen met een kameraad gebouwd. Ja. Dus dan gingen ze ook samen om de beurt gingen ze rijden met dat apparaat. Ja, Of toen koos hij hem nog niet. nee, toen kon ik hem Nee? nog niet. Oh. Nog lang niet. Is het een beetje En een stoere vent. een stoere vent? Ja, een echte vent. Dat is een echte vent. Ja. Groot? Ja. Ja. Iets godrustig. Oké. Ja. Lang haar, baard. Oké, ja, de baard zit dus niet op de pop, maar... Nee, dat zit op de angerpop die al achterom steekt. Oh, die is al... Sint Die is al Peterkinderen hadden ook nog een pop gemaakt. maar die is al verwijderd. Ja, die steekt de dreughongeren de afdak. Oké. En Ja. wanneer is hij 50 geworden? Vorige week zondag, de 10e. Is toen ook direct, ik neem aan dat er een feest geweest is. Ja, een bescheiden feestje. We hebben het zaterdag nacht waren gelijk een aantal mensen hier. Oké. Zijn ouders en zijn zus en mijn ouders. Dus het is niet zo dat vanwege het feit dat hij nou op die klus in Duitsland zit, dat er een feestje niet door kan gaan of zo? Nee, Hoe lang zit je samen? bijna 7 jaar. Bijna 7 jaar. Ja. Wat is er nou zo leuk aan Jeroen? Vooral dat het nooit saai is met hem. Ja, Want het is een... altijd chillen zeven en kwats uithalen. En... We hebben apenstreek naar elkaar toe, zeggen we wel eens. Oké. Oh, je hebt allebei apenstreken. Ja, Dus de humor is een verbindende factor tussen ja, absoluut. lachen, grapjes uithalen. Ja. Oké. Neem eens een apenstreek van hem. Iets wat typisch Jeroen is. Nou, de eerste keer dat we bij mijn ouders op bezoek gingen, mijn mam was jarig en we hadden een cadeaubonverheur voor de schoonheidsspecialisten. En Jeroen zei, moeder, hier, dat is voor de restauratie. En toen kreeg hij er vijf om zijn oren. Serieus? Serieus. Terwijl dit toch wel het is toch wel een dingetje, hè? Als ze dan voor het eerst bij die schoonmoeder over de vloer komt. Maar dat was Nou, misschien was het niet de eerste keer dat we er horen, maar Oké. een van de eerste keren. ja, maar je kreeg dat dus echt in een gevecht toen. Ja. Maar die mam die kan dat uiteindelijk wel waarderen. zo'n Jawel, opmerking. ze moest er heel erg om lachen. Ze schrok er zelf van dat ze gelijk hem erin had gevecht. Maar dat is dus typisch Jeroen. Ja. Is Jeroen, is dat een Engelse? Nee, hij is geboren in Heemskerk. Oh. En hij was een jaar of 3, 4 geloof ik. Toen zijn ze naar Panningen gekomen. Panningen, Beringen. Daar hebben ze een koudgrondbedrijf gehad. Zijn vader was boer. En hij scheen de boer te zijn dat wat
hij onder andere spinazie heeft geïntroduceerd. De vader van Jeroen? Ja. Aha. Spinazieboer. Nou, onder andere spinazie. En dich? Waar liggen die roots? Ik ben een slachtersdochter. Een slechtersdochter? Ja. Hier uit de dorp? Nee, van vroeger uit Halen. Uit Halen? Ik ben Monique van Jan van Schraven Roemechan. Kijk. Zo kennen ze dingen in Halen nog altijd? Dat weet ik niet. Hm. Maar de oudere mensen in Halen, die zullen slachterie Roemen wel... Heeft ze nog iets met Halen? Nou, ik heb met spanning gevolgd dat ze gisteren het LVK hebben gewonnen. Geweldig, tof liedje. Goed uit de feeststand. Goed uit de feeststand. Dat bedoel ik. En dat komt schoonvaders naar achterom gefietst. Oh, de pap van Jeroen. Ja, de pap van Jeroen. Oh, wat komt hij doen? Die komt toch helpen met poetsen? Even inspecteren of er nog gaat gedaan met weren. Oh, wat een lieverd. Ja. Ja. Het is wel geholpen hier, wie dat we pas woonden. En nog steeds. Oké. En is dan de... want je kent elkaar 7 jaar. Toen was je al uit het arbeidsproces. Ja. Dus die heeft ook echt heel veel steun gehad aan Jeroen. En misschien nog? Ja. Ja? Jawel. Dat helpt me goed bezig. Is op het goede moment op die paard gekomen. Ja. En het is ook fijn als er af en toe voor zijn werk naar het buitenland moet. Dan kan ik even rustig mijn eigen ding doen. Kan ik het meer tijd aan hobbyen besteden. En, ja. Want anders... Maar ik ken hem al langer dan 7 jaar. We hebben ons leren kennen via het Trijken toevallig. Oh? Ik werkte op internaat Widonk, in Heibloem. Ja. En de overburen hadden door een zaak, Tony en Tanja. Die hadden in het Trijk gekocht en we waren zo in Kalle. En het Trijk gekocht en we gaan het eerste weekend organiseren voor Trijks in Nederland. En nou, leuk. Enthousiast. En ze zei van, ja, we willen ook een rit organiseren. En het is misschien leuk als de kinderen mee kunnen als passagier. Dus ik, ja, gaaf, doen. En dat was in 2002.